Hallo allemaal, leuk dat je weer kijkt naar de tweede aflevering van ons vlog in Portugal. Ja, gewoon een paar stukjes. Vandaag zijn we op weg naar onze eerste wandelroute. En we gaan daarvoor naar Cortes de Maio. En waar dat ligt vanaf ons huis, dat is hier. Gaan we even naar het noorden en zo'n 45 kilometer in het noordwesten. Op de zuidelijke hellingen van de Estrela ligt Cortes de Maio. Hier rijden we al de Estrela in. We gaan de Rota dos Poços de Cortes de Maio e da Buça lopen. In ieder geval een stukje. Maar eerst moeten we natuurlijk Cortes de Maio nog vinden. Het is nu wel eigenlijk best wel heel mooi weer vandaag. Als we Cortes de Maio binnenrijden. Dit is dan de Rota dos Pontes, dat is een iets langere route, die lopen we niet. Maar ze lopen wel gedeelte over hetzelfde stukje. Cortes de Maio is in Portugal, nou ja, bekend is wat overdreven, maar het is de, dan moet ik even goed kijken hoe we dat moeten noemen. Het is de hoofdstad van de natuurlijke zwembaden van Portugal. Dat is het geworden in 2019. Het valt zo niet echt op, maar het plaatsje ligt behoorlijk hoog, zo'n 1000 meter boven zeeniveau. En in het begin moet je dan ook behoorlijk dalen om bij de rivier te komen die langs de stad loopt, de Ribeira das Cortes. Cortes de Maio is de hoofdstad van de natuurlijke zwembaden. Er zijn er in totaal 12 in de gemeente. Je kan bij allemaal komen, alleen sommige zijn toch wel wat lastiger te bereiken dan andere. Dit is de eerste die wij bereiken en dat is de Poço de Fatela. Nee, Poço de Ponte Velha. De Poço de Fatela ligt wat verder in de rivier. Dit is de Poço de Ponte Velha. De van de oude brug met een heel mooi zwembad daar. En daarboven ligt Cortes de Maio.
november, dus er staat aardig wat water in de rivier. Het is een zogenaamde semi-glaciale rivier. En hier zijn we eventjes een klein beetje van het goede pad afgeraakt. Vragen of die helemaal wel is. Daar kwamen we toen ook achter. Maar hier hebben we het pad weer bereikt. En dan komen we hier bij de Poço da Monteira. Dat is het rivierstrand eigenlijk voor alle inwoners van Cortes de Mayo. Er zijn zelfs kleedkamers in de buurt. Het water komt hier uit de bergen. En Magoo probeert hem even uit hier. Help hem even de plaats. Kom maar. Goed zo snel. Ik maak hier een foto van. Het zijn dan die kleedkamers. Ja. Het is af en toe een klein beetje een uitdaging, maar het is gewoon op zich heel goed te lopen. Dat was ook in het algemeen heel goed aangegeven. We vinden die routes overigens niet zelf, maar we maken gebruik van AllTrails. Dat is een app die allerlei routes heeft. Lekker rustend zonnetje. Hier net boven dit stukje van de rivier. Hier zijn we eventjes een heel klein beetje verkeerd gelopen. Dat is net voorbij oude Lagar. Ik denk dat we naar boven moeten proberen te komen. De olijfpers. Hier gaat het beter, hier niet. Hier kunnen we erop. Lekker water, Magoo? Ja, daar konden we niet op. Dit is de oude olijfpers. Is in de jaren 80 gestopt met werken. Was sinds 1920 ongeveer aan het werk.
staan heel veel olijfbomen in de omgeving. De brug heet dan ook de brug van de olijfpers, de Ponto de Lagar. Er staat zo'n paaltje om de route aan te geven. We waren natuurlijk flink gedaald en nu moeten we weer terugklimmen. Dit pad loopt ook de hele tijd omhoog. Maar het is een mooie wandeling, hè? De diepte de rivier. Berg komt af en toe wat water. We komen hier langzamerhand in de buurt van de Poço de Azeñas en de Poço de Funil. Iets verder. Hier ligt een oude wolfabriek. De Estrela is al sinds mensenheugenis een terrein waar in de zomer de schapen naartoe komen. Ze kwamen zelfs heel vroeger vanuit Madrid deze kant op. En schapenkaas, de beste kaas ter wereld, komt uit deze streek. En schapenwol is natuurlijk heel erg populair. Vandaar de wolfabriek daar beneden net. Terwijl we hier omhoog klimmen. Volgende wandeling. Estrela heeft ook zijn eigen schapenrassen. Die zou ik even na moeten zoeken welke dat zijn. En daar in de verte ligt het. Ik kan wel zeggen, in de verte ligt het dorpje Busa. En hier even de route die we bijna helemaal gelopen hebben. Omdat het ging regenen hebben we een klein stukje afgesneden bij Busa. Het laatste puntje dus. En dan ga je hoog over weer terug naar Cortes de Mayo. Maar hier komen we dus bijna in Busa aan. Een stukje privéland. Busa is een klein dorpje. Er wonen nog geen 200 mensen. Busa betekent eigenlijk onontgonnen land. Meer koeien en schapen hier. En geiten. En Busa ligt aan de voet van de Varanda dos Pastores. Een enorme granietberg.
veranda van de herders. Margot, blijf. Overigens lag het oude Boussa vroeger aan de andere kant van de rivier. En nu is het aan deze kant gebouwd. Margot. Kom! Ja! En hier vond Magu een klein vriendje. Je ziet dat het een klein beetje aan het regenen is. Heel kort, want hier is het alweer droog. Het tweede stuk is wat minder avontuurlijk om te lopen, want het gaat eerst een stukje langs de hoofdweg. En hier vandaan kom je op iets. Hey, maar goed. Kijk eens naar waar zie. Margot. Een iets meer boerenweggetje boven de hoofdweg langs met hele mooie uitzichten, maar Margot. het wandelpad in het begin was toch echt een stuk leuker. Goed uit. Dan zie je in de verte Cortes de Mayo alweer liggen. De olijven zijn hier nog niet allemaal geplukt, Die zijn niet mooi meer. maar inderdaad ook niet mooi meer. Misschien laten ze wel hangen. Nee, maar goed. Kan je ook achteruit lopen. Dan lopen we langs Cortes de Mayo in. Cortes de Mayo is wel wat groter, iets meer dan 1000 inwoners. En hier werd, en misschien nog wel wordt, dan door het hele dorp de was gedaan. Met in ieder geval heel schoon rivierwater. Vlakbij is een plekje waar gewoon het drinkwater kan worden gehaald. Alleen als je een hondje bent, kom je er wat minder makkelijk bij. Ja, en als je dan gedronken hebt. Ja. Het dorpje zelf is vrij stil. Niet zo heel veel ruimte. Een cafeetje, maar dat zat redelijk vol. En dan zien we daar weer de plek waar onze auto staat. En is het de bedoeling om weer naar huis te gaan. Zo. Leuk dat je gekeken hebt. Binnenkort weer een nieuwe wandeling van ons online. Dan gaan we naar de Gardunha. En vergeet vooral niet Good boy. je te abonneren op ons kanaal. En geef ons een lekkere, dikke duim hieronder. Tot ziens weer.